Bij mij je kwam te waaien. Ja, je jongetje 60 in die buurt. En het week jong van 5, 6 jaar zie ik in Kermeke, dat is de kamer. En toen zat ik weer op de stoel bij de televisie. En toen zei ik een wit Fiatje erin, 6 zonnen, een beige en donker regen. En ik kiet zelf net in de gaten, maar ik was in de buik wat misselijk of hysterisch. En toen zei de buren, joh, ik kon wel verliefd werden op Fiatje 6 zonnen. En zei dat ontstien hier. Maar jou zegende Fiat 600 en jou waren er misselijk van? Ja, hysterisch beroerd. En dan ging ik van de stoel en dan hysterisch. Het lichaam gloeide en het bloedde heel apart. Dat was heat. Heel vreemd. Maar zo wie dat in die tijd, ja. Heel vreemd. Je kreeg het warm van een Fiat 600? Ik kreeg warm van een Fiat 600 in die tijd, ja. Dat kun je niet voorstellen, maar je kunt verliefd worden op een dame, maar ik hield toen al mijn oude, ik 600 niet. Dit is mijn Fiatje 600, ja. Die is 1 oktober, Jon 3 ja. En feest houden? Ik ben maar Fiatje 600, maar ik heb uit eten in Dokkum. Dan zeg ik meestal eten in Dokkum. En dan is het mensen dan een cafetaria, dan kan ik lekker eten. Dan ga ik wat warm eten horen. En dat hoor je ook wel een feestje, dan wordt hij 40 jaar, dan maar wordt oors in oorsteen. Nu ga ik langzaam, per maand een museum van maken. Ik had mijn eigen beeld, toen ik vroeger mijn koersen had. Ik had een antiek spul bij gekocht. Ik had een geboortekaartje, meisje lid van 4-6 zonnen. Je riep net zo uit, hè? Ik riep net zo uit, nee, want waarom? Alles zit wel vast in de auto, maar het hobbelt. Het verschilt als ik al maar plak, boven vast en met triet. En het hobbelt wel iets van binnen, maar ik kan er zelf geen last van. En hoe is het nou met de leefde? Poer best. Ja, krijg je wat de kriebels? Nou, als je erin zit, dan heb je een lekker voer. Het erin lekker brood erin zitten, hè? Ja.